Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayokromo, a Yusuf Sarana Seipsa Deni, Foroisi, I Gadri, I achtertuin, wisi, die café, wisi, pede, wisi, Dunja Magaserefi, I kan volgen. Tide, u def tja de pres partori, want wis feit draai en wis feit poteng, u den een moeilijk ting, en mis don janga bra rut. Ja, maar zeg gambo, maar volgens mij begin ik zei dat je een moeilijk ding, maar ja, het programma moet je godorang, maar volgens mij begin maar bar alla des ma odina trasi, alla de diasporas ma, alla de senamang sa de trasi, we bar de odi en we accident voor haar de stoere de banyi, voor ko arki den prespar nyuso, want tide wo taki anga sernama wo taki mustaka nga den wat we sisep sa ina kondre. Ano so masa grambo. Asa torde. Want je verstang na sasa bayo kromo we wato wala mala. Fou de jasa lon tu luku no de furu. Want je 500 dosung kan da sa abarap chinso. Da je begreep tagi meku depchi gehoorzaam. Meku bescherm u sherefi fuka sabi fom libinang u sherefi. I verstang na lekfa efisita kwa mang ne chare seref na fasi wana a comfort situatie e worko remen tapa ekonomia libi. Isabito. En fu sorgu taki atumsi fu lockdown nga de restrictie nede da ungo beveilig u serefi de sobuso handen wassen ala de sandati u muse do e ontsmet anu de sandati. Want im hori kanen taki no wasman ego bai siti. Ma fosu go moro fara ku archi wan poku. Ja. Sabaku time. En im sabitaki na ala saya du muskar du gado neng gadafesi. Jawel. Hallelujah. Ope bisa go kibri teno tumo romi wang tro stumi sabi yono deva rawe na you ye o fa you sa Wees niet bang, al brengt het leven tranen. Elke dag ontvang je kracht naar kruis. Dank de Heer dat Hij de weg zal banen. Geloof ziet al zijn eeuwigheid.
a good time. I wish for them in Kodre man. Ala significado. Asade one day, say we meet in a hemel. Asade one day, say we meet in a hemel. Asade one day, say we meet in a hemel. Oh, asade one day. Sing it, dance it, jump up, city. Say we meet in a hemel. Sing it, dance it, jump up, city. Say we meet in a hemel. Sing it, dance it, jump up, city. Say we meet in a hemel. Oh yo, asade one day. Hallelujah, praise the Master. Dit is de dag, dit is de dag die de Heer ons geeft, die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd, en zing verheugd. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Dit is de dag die de Heer ons geeft, die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd, en zing verheugd. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd. Dit is de dag. So, dat doe je rapoku, dat doe taki. Na abidje man atta. A Ja. schepper, een maker. Na een wang kayepu ina disi. Want onlek libis ma we takik banangau serefi. Da en serefi we kar a yepi fen kong. Want disi na wan international probleem sa u abi. Jaso na mama sernang. En hij tasta economia libi. Fefenator. Ja, maar Gambo, lek pa president takanga ding sma, takanga volk, sa de mem do voor beschermde schreef, maar we zien sang epsa internang. Unu fas a programma disi. Unu na sanama tu we si sepsa. Wis a president takanga je, minister takanga you. En je doet sa you wani, dat je kies a probleem disi. Want op een gegeven moment die actie schreef af, sang president moest doen ete. Voor leggen uit, voor begrijp dat COVID de insernang. Want je ziet bepaalde mijnen kondre van Zarkambo. En leg uit ook toe, abaka, dat COVID no de sanaton eigen politiek de mij play. Maar je ziet ze samen Zarkambo. De arki de medicus, de man check de cijfer. Ja. Dat de mij begin leg je uit dat hier no. Het is gevaarlijk. Dus bepaalde tori moest doen. Maar zij zijn naar kondre van Zarkambo. Dus miserefi dus lukuno ya soms ma wis ino gona wisi go today a score onder wan mandara bon. Je verstaan. Dat je vrouw de komt na pangai onder a mandara bon. Seref etegi takiere kohora afstand. Want met luku taki soms mano aptrobi. No. Je mit so man amai fentake nyambung. Dat Dus you know? anomantjes COVID. Ja. Terwijl ama elase serefitak a COVID sani. Na een chemisch probleem. Ja. En een cultuurprobleem. Dus no mek no wan smako horia spotu ta cultuur dressing. Nee. Kan de if je was water yo kom betere. Of if je dringi wan bataranga wan lo vira ini o yepi. Nee, yum go teka prek. A pregim tegi. Fu go bescherm je serefi. Zo. Fu je immuunsysteem komoro taranga. Ja. Na dati. En ma apripo a regering mek moeite. Ja, a regering met moeite mas Gambo. Maar asan a regering do moeite fuchas san ko sernang. Ja. Maar you lek sernang. Ja. Mi feni tak a lek fa
Wat chineren en doen tori verkeerd. Ja. Jullie bijuang. Ja. Dat je go, dat je je moet het niet doen. Nee. Alek zo, als aan is de. Schrijf moest controleren, schrijf. Met andere woorden, if je dat een pressie, ook dan een familie, aan een mati, dat is je amang, ne weer en mondkap, dan te amang dat jere brada. Kan amang ne wan arki, of begrijp je, Dat je leg maar uit. Dat je motor dat pe Ook toe, maar je leg maar uit dat jere no, allemaal in Sernang, moest jepi, moest jep Sernang, voor kon eruit. Dus met andere woorden, weer een kap, weer een mondkap, dat je jep ook toe, dat asane verandert in een country. Want if je look de cijfer, alle die mijn dede, 10 mijn dede, 7 mijn dede, if je teken maal 30, Ja. dat idee aan 300, bijna 300 zoveel, 300 idee. Ja. En dat erg, want allemaal, ik wil senang. Senang, allemaal aan de familie. Na one familie. Usabu serefi. Na bromtje jari Ja, toch toch. usabu serefi, dus goed dat man kon dede. Altijd je tak, jong misaba man jong. Juist. Is erg toch? Dus Ja. jepi, arregeren, wano kan doen alles aan niet. Soma yere siti no asmane go by siti. Nee, tuurlijk niet. Ideki sapta ke fi waka ga tapa uku dape. Da siti eseri da yok suti ani ni broek sakatak mi obai. Nee, Je gaat het niet doen. nee, Maar disi yune shi. nee. Maar de waarschuwing tak nogo. Dat die. De nom go. Nee, Ino moet do. nee. Want wel is mi waarschuwen man fes wan winkri. Je ziet ook. Isabi toch? Hey. Mi te amatak meneer. Ino weri mondkap. Ja. En in hora afstand. Ja. Isap sama tegen. Inaf actie mi sumara. Isap sama tegen. If na worko dat mi kof kon do dape. Je ziet, dat is een probleem. Is je toch? Ja. Dus fa presidis me beji de man. Tani me tek masar gado beji uno. Taki u horu serefi. Dus lek fa altijd mi etaki. If a regering e waka 500 meter je waka ter 500 meter. Ja. Dat we kom niet toe serefi. Juist. Want de regering die zegt waka 500 meter. Ja, ja. Want je begrijpt dat sang per 21 juni. Ja. Daarna AstraZeneca COVID spoiti. Ja. E kasernang. Ja. En dat ik kon. Dat je Romani jaren watjes. Tussen de 500.000 en 750.000 Na boven. doses. Doe. Asar vaak kodere. Ja. Maar, ik zei dat hier. 500.000, als 750.000, Ja. maar dan dit zo ook toe, Ja. dat als er nou moet sabi dat hier no, mi euro kon mee, dan moet ik het spoiti. Im go teken. Want if je taki, mi nego te spoiti, dan kan ik ook toe 1 miljoen schrijven. Ja. En de man ook go, Daarna waarde. dat is een beetje een probleem. Zo. En maar nogmaals, Mazara Gambo, hoe van programma is hij? Ano tak, if je nego, dan a minister Rosiki. Na je familie Rosiki Na toch? je familie Rosiki. En Rosiki toch? En de man tak te ayelo no se lontu. Sasa ne euro. Sasane worko. Ja. Ma wa mambe singwa singi taki suma akorye kormi bayu wan suma sa fen bunda taka no wan bung. Dat is. Isabi tok. Dus- Ala shima wan bung. Dus ik zei tak, regering en doe best. Maar dan, volk moest Werken mee. Juist. Uno Dat de is wat door. ongehoorzaam. Dat is. Want uno play politiek Nee, nanga toch. asandisi. Nee toch. Want de man de senigo. Huh. Tak gwa staratigo waka. De man tek de prekere. Met hij. De man dat ika brib mi sa meteji. De man tek ik ba. De man tek ik ba. Ja. Dus de man berika taki go porsani. Dan midden Gezond. hoog droog gezond. Ja. En dat nog kan God Nee. forbid. Dat is rubbish. Ano kang. Je verstand. Dat we go moro fara. Je verstand taki wat overeenkomst meki. Dus een deel city. Den toe minister voor gezond Gezond affairsie. ja. Ja. Masara Amaramadin. Nanga Hugo de Jonge. Ja. Dus doe voor tata. Dat de man zet een tori voor medisch personeel kon. Ko je ook toe. Ko yepi. Dus we is yepi. Na leki suma sa fen bunda taka no wan Dus bung. dat die. Dus Isabi dat die. tok medisch personeel dreso kontu. Isabi tok hulp genees medisch hulpmiddel. Alla de san dat die want die berika tak IC anga de sani operatie. Want me bedoel sa desman verstana na sa bayo kromo verstaan wan sa ni taki. COVID def eng. Maar ja, bisma die bijik ba abepti onderliggende aandoening. Die wan gaat dat er en aan wan yepi toe. Ja. Isabi toch? En dan nog kan go dichi de dolo jeng. Nee. Julek jong wang. Nee. Nee. Im jepi. Im yepi. Ja. Je verstand dus alle deze aan de onderweg.
dan zuurstof serve konto. Ja, want de man doet een beroep op de militairen toch? Ja. Defensie in Nederland. Eindhoven. Ja, dat Ja. de man met gewoon, de man actie de man. Dat de man tak hier nou, dat we zijn kon ook toe containers, zuurstof. Ja. De man zijn kon ja zo, voor de man kan gebruiken ook toe. Dus je ziet, de regering doet het best. En mijn hossel, met de seramantang gezond. Juist, want if je nou een gezond voorkomt, a economie af je normaal waka. Nee. En normaal. Nee. Want me bedoel dat je ja. If one ara waji, two man ara waji, 3 man. Dat 50 man ara waji gwanga baka. Dat lasting. Dan doen we Dat toch. doen we. Na poeburku we burku. Ja, Dus dat nog kan. En de Fransman zelf de buurman voor. Ja. De man te je hebt toe. Ja toch. De man, Ja, maar hij bieert die maar. Hij buurman toch. De man abara gas komt ba. Ja, toch. Zuurstof. Ja, want de man besie dat je een weekend de man bevromo is. Ja. Dat de man doet een beroep direct aan de Fransman dat je no je punu. En like buurt die man, Ja. buurman. Ja. De man dat no, we roken hij dus voor je pi. We zijn on terugkom. Ja. Dan gaan gas sani. Ja. Dan we je pi. Wat eerste hulp. Wat eerst, oh ja, imshele wat eerste hulp. Mooi zo. Dan bagadati, dan tata ik kom in, alamai kom in. Alamai kom De in. bedrijfsverzeker schreef ik kom in. Juist. Ja, ja, ik ga jale de manati, ik Ja. kom in, ik maak de tori. Dan, hoe best? Dus wacht even, apripom no kotimo. Ja. Jere ja. Lek van je taki toch. Taki, wanga de Fransman na buurman. Ja. En de tata, de onderdanen ja. Isabi toch. Dus wins you blakalek mi. Ja. Of je wiri langalek doe voor een taramang. Isabi toch. Maar ja, wat tata nationaliteit. Ja. En dat de tata is zorgen dat de jepi beschermt de onderdanen van de ja zo toe. Ja. Dus asani anefe kota la tutsi. Zijn ook. En zo werkt het ook, humanitair. Ja. Je begrijpt. Ja. Dus dan ook toe dat we charengo morop chimbaka toch. Dus buurman na buurman. De visita buurman. Ego tegen de COVID-regels, de mag waarschuw buurman. Ja, ik tak aan buurman. Ja. Ik blijf buurman uit tak hier biri. If you no take as poiti. Hier no. If buurman no take as poiti, moet ik eerlijk keer maar zeggen. Ja. Buurman no go. Mine gase askot of haman. Hier no mi no go ara. Maar mi bescherm is refi. Ja, mi gezegd. Mi take a telefoon naar mijn buur. Hier no, ik go take as. Mo leg je uitzijde in go take. Want kan je eerst lezen aan mijn begrijping. Ja. Dat kan. Ja. Maar na je tak hier lekserama tema dat jongen. Isabi tak organ face one lis bakatok. Uwa ga dansi toch? Ja. Ja toch? Maar te jere Je want dans one lis one golden wing toch? Golden. Golden oldies. Oldies sunny. Jere jas. Isabi toch? Archie bong Ai. sanya taki. Sichi. Inego bayeng. Nee. Hij confesseer even. Ja. Je verstaat ook. Prisiri. Ayum meken. Ja. Matee meken. Na lek van bete jap chimatif mi. Ama bete mi taka no danso me langa. Juist. Dan aksa man tak jere ja. Ja vriendin man tak ja. Mi tak de teki vriendin. Dat we de na voorzaal. Ja. De bij parbo. Ja. Even saye erin. Ja. Even rode wijn bij de Ja. zus. Ja. De poti poco. Nee. De anga zo se dansi. Ja. Dus dan moet je mas manen lukken, tak is man moest lukken. Na je wife hier is Ja. te dansi. Maar abalati. Ja. Abem tegi ook toe zijn dat papa of mijn kari. Ja. Of omu. Oom. Jere oom. Dat na no omdat dat COVID de. Maar if allemaal go te kas prik. Ja. Een vaccin. Ja. Dan we dans begaan aan bigisal toch? Ja. Dus eigenlijk dat maar we vergeten tegen dat papa ja leti, omu ja leti. mogen te gaan vaccin. Mio go teken. Ala dem matif mi mo melde de tu want mi Dat dansi mi dansi toch? Dat doen go teken. Dat hem go teken. Dat tu allemaal teken. Dat we dans bakka gewoon. Dat de baka Dat gewoon de. toch. Is Dat dat weer zijn we een beetje beschermd. Juist. Isabi toch een immuunsysteem bouwen op. Ja. Isabi toch Yes. door kalibina dat nasani. Ja, dat nee. Want boost de resine je piara. No man, jere no. Je min tak bus dressing ne yepi. Asa yep kan je trasani. Maar na disi Nee, dit is na chemisch story. is na moeilijk te horen. Na chemisch story. Is dat Jere die? no. De man dat te want je voerman. Want voerman heeft te geven je voerman. Dus dat die. Ja toch. Dus hoe programma is nog maar gambo. Toch? Ja. Wij zijn geen minister. Is dat weer toch? Ja, maar was er naman. Was er na man. We zijn naman. En voor taki,
A regering en doe best, utakikba, zuurstof ik moet dat ik kon, Ja. medisch personeel ik kon. Ja. Regering en doe best, dat unu etaki, ulik sernaman, nogmaals we taking, moest jep ook toe, voor me kasan waka boom. Met andere woorden, im takangai mati, im takangai familie, im takangai de chivi, tak here no, a regering en doe best, maar regering wana kan doen alles aan. Unu moet zorgen dat je weer een kap, kutika vaccin, Ja. dat je para geen alles aan En komen. wan prens partori tu nana sasa ba yo kromo we wato wala mala. Te de pchin fu ek mota oso. Ja. Luku fa de ek mota oso. Dat die, Aksen even mondkap de. dat doen we de. Luku ef na wan new wang of na wan clean wang. Luku tak ano tek du fu an tera wan weri. Isabi to. Want ya sos mai tek wan pis korose lolo je ede angen mo no so. Ja. Ane waroko. Nee, Yo stek you serefi. dus dat die. Je zelf mancheri, want alla CP gaat nap in rij. Ja. Je verstand. Dus maar van huis uit, alles begint thuis. Ja. Alles Ik aan. ben helemaal eens aan mij. Alles aan de bija also. A opvoeding. Dat moest er een deel van opvoeding vanuit huis te joep check mota also. En daar komt door also. Let na balkon of na trap mofo of na drompu mofo. Je sabi toch. Dat handen wassen dape. Dat je wasanu. Ja. Dat ka insi. Ja. Want ongoloku no blakale kaleng. Ja. Dus in een sapsang, kan missie, iedereen kan missen. Ja, ja. Je sabi het ook. Ja. Zo. Dus je begrijpt dat je was aan dat je kan inzien. Je verstaat. Dat we op dit zijn leden Ja. pien direct. Ja. Ze zeggen moet dat straat die nou. Ja, Was hij anu? ja. Ja, sopi anu. Ja. Want kan alleen naar trasani maar sopo, je moest abi. Sopo moest de. Je was hij anu. Ja. Je kon zeggen Ja. dat je bon. De boom. Dat je jep, voel eigenlijk als ik no prati. In Ano oso. panya. In Ane oso ook panya doen. in oso. Dat En die. de saptaki iko veilige oso. Ja. De naf chawane taka yu chasi chikong. Dat die. Want dan kan de want ter want chare koma ino do me toki no Nee. do asan dati. Nee. Dat de biji formude kan da klas. Dus dat die. Want klas no was anu. You know, dus dat die. Zorgu taki no charane dati. Ja, dus dat die. Dat was aan zang de mam let op. Ja. Echt, ja let die. Ouders moeten er ook mee. Leg dit uit. Maar hier nou, wat er kan. Ik zei dat hier. Ouders hebben hier leg het uit. A vriendin doet ook. Ja. A vriendinnen toch? En moest hij accent vrienden Ga taki. door. Hey, Hey. in het wasani. Was je handen als je thuis komt? Ja. Is dat wel dat toch? Nee, even in het doen dat voorlopig nog mooi aan me. Bijvoorbeeld, is dat weer toch? Maar Ja. a vriendin die leg het er uit. Dat zijn het begin van a vriendin. Gualok. Tu sabes que a chinegre, de Ja. leta to masanati, de Ja. leta to masanati. Ja. Dus at trauma teatro dat hier no. Temga oso, mi mai tag mi eerste sansa mi de mi was mi anu. Ja. Je doe ook toen also. Ja. Dat ook sa trauma to. Ja. En dat zo asanego, a herkondre allemaal sap dat hier no tega oso, im wasi anu. Dan is dat ki koop tenminste je drukken we. Maar je want tori. Is de man kapot glasvezel Jimmy. Dat fos de man dat de man bel me op. Dat de man actie met taki. If once ma ina also ben besmet. Oh, is ja? Met tak nee. Ja. Met tak allemaal veilig. Dat oké, dat komen we. Oh, ja. Dus dat je shit op. Taki. Ja. Hij go om taki. Allemaal. Als zo je sheriff. Veiligheid. Voor kan dan veilig. Je verstand. Ja, ja. Ja, En dat is belangrijk. Ja, ja, ja. Ja, ja. Je verstand. Ja, dus de man staat belly op. De man heeft televisie, no? Ja, dus nou een maatschappij. Die hebben ook die televisie. Een contracteur. Ja. Dus zij maar doen, maar ze gaan gewoon. Mij persoonlijk, mij vind ik valk boem. Ja. Omdat de man beschermt de schrijfie. Ja, toch? De man beschermt de En man de man actie. kon also de man weer de mondkap. Ja, toch. Dat na tori toch. En Ja. dit moest gebeuren in Suriname. Dat alles die pego u weer tori, dat is best. I best. In de eerste plaats, you know sikis je ne siki, maar kan de if you be abatori. Ja. En je go dape. Ja. En allemaal oppo. Ja. Dat is een probleem dape. Dat is een probleem. Ja, dat. toch. Isabi, dus daarom ik met taki. Wisi. Anote tek sopi of ik go broko wiri. Fudu man ogri. Ik kan wisi ons manga kofa tuara. Dus die saptak je siti de ge bari na sma fesi. Ja, klari. Na wisi ara. Ik klaar, man. Na takru maniri abi, na takru do. Na bunta krutu. Iya. Na bunta krutu. Iya, na Ja, takru toch? maniri. Ja, met tijdje. Maar ja, weet nog je dat toch redden, want ik heb iets dat deed, maar weet dit toch? Nee, maar no. Is dat weet ook? No, mi lazy. Nee. Tak
Granlanti bedrijf kan verprikken je. Oké. Dat je vaccineert. Dat is. Want een internationaal gerechtshof, dat je mag. Oké, ja, dat ik begrijp ook toe. I verstand, Ja, ik dus begrijp aan het. mag, dus Ja. desma die bezet de kankang, dat door het bedrijf ga kurutu of door het lanti ga kurutu de korde karabiasi. Dus dat is. Ane waroko, Nee, en Euroko. Maar ja, maar zeg maar, met Jabi, man. meneer tijd. Meneer tijd? Afro de let ne baka. Ja, man. Want dat je keren, hoe tak mooi van COVID. Ja. Leg uit. Ja. Maar tak dan tapu, eerst volgende keer, dat kan ook aan kompje maar op. So buso, botoro switi, Ja. ma barim tapu. Dat is. So, maar toch me aan trabos kopete. Me bedoelt dat ego om gezondheid toe, naar veiligheid. Is je mo voor doro. Want in beriken tak nanga as fu yu passi. We go na 60 meter go in yu jari dus go toro. Go met pees kotu de en de sandati. Eigenlijk apis dat aflanti jara. Maar a wet de tap yu beschikken schrift tak a jum onderhouden. Oké. Ja. Dus zorg goed no mek a biri kom biji. Isabi toch. Ja. A berm a grasi hei in e koteng. Kriyo mo fodoro. Want te yup tjo wakak mo te na parasi. Ino sabe fla baria doina garasi da pe sneaky wakte. dus. Sneaky. Isabi toch. Ja. Dus krimi meka de overzichtelijk. En dat na zindelijkheid. Ja. Isabi toch. De zindelijk de zorgu taki. Sma appreciëri wakak ko in jari. Je verstaan. Dus me bejunu. En deze desandati. De lukutaki je trusiani na grond. Je pranuansani. Je make jezelf economisch weerbaar. Anga taranga di akufa taranga no. If je na notief doet, ta oso duansani. Go potplantjes. Go do disi, go vermeerder plantjes. Trouwens hier in chinkang. Anga desandati. E make plantjes. Dat je zorgu taki. Je jepi a economie. En je zorgu taki je make jezelf economisch weerbaar. Mitaku grantani. Ja, man. Te ongataralis baka. Ja, maar zeg maar, volgens mij tapu. Wat tak aan zijn man. Met accident. Je moest nyang boom voor vrok toe. Voor alfa COVID de vrok toe. Drink voor water. Liep ko zo toe. Denk ko zo toe. Dat je ziet dat alibi ook aan. Met dat ook grantani. Te ongataralis baka. Get up, stand